Ook hier, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook hier, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Graafplakken en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
afwerken en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
afplekken en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Afplekken en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.